huilen op straat. En meneer vroeg aan Jantje, wat is er Jantje? Jantje snikt. Moeder is de poesjes aan het bedrinken, maar dat wou ik doen. Twee schapen lopen in de wei. Eén schaap zei, bé, en de ander zei, dat wou ik ook net zeggen. Als je zo verder gaat, hoor je het hier ook nog wel heen. Twee koeien lopen in de wei. Toen zegt moe, en de ander zegt, dat wou ik ook net zeggen. Kom maar daar, hè? Dat weet ik ook nog wel echt. Twee paarden zaten in de wei en één paard zei, i, en de andere paard zei, dat wou ik ook net zeggen. Waarom zijn hazen zo vroeg op bed? Omdat ze maar 2 tanden hoeven te poetsen. Het is nooit ziek en het zit onder de grond. Een paracetamol. Hoe dan nou de wit van laat overheen hoor. Tot hij wakker wordt. Weet je waarom een aardbei rood is? Hij schaamt zich voor de buisjes.